Vandaag openen wij officieel ons vernieuwde groene schoolplein. Daar zijn we eigenlijk begin dit schooljaar mee gestart. Dan hebben we eigenlijk een heleboel tegels hierachter verwijderd met een heleboel ouders en allerlei andere vrijwilligers. Alles is nu gegroeid en vandaag gaan we het officieel openen. Ja, dat ging volgens mij ook gepaard met allemaal projecten. Daar heb je ook iets mee gedaan, hè? Ja, dat klopt. We hebben heel veel projecten gehad. Eentje van natuur en dan hebben we heel veel geleerd over de natuur. Ook over insecten van de natuur en hoe de natuur een beetje groeit en zo. Ja. Want miste je veel groen hier op het schoolplein? Ja, er was wel wat groen, maar er kon zeker meer zijn. Het is voor ons ook echt het doel om boeiend onderwijs te geven. En dat gaat niet alleen maar in de boeken. Dan is het fijn om ook lekker naar buiten te kunnen en echt op ontdekking te gaan. Om te ervaren. Wat is er veranderd hier? Wat is er veranderd? Nou, dit waren allemaal tegels. Dus er liggen nu overal houtsnippers. Het is een hele leuke wadi waar water in kan komen en waar kinderen lekker in kunnen spelen. Beestjes kunnen ontdekken, bloemetjes kunnen plukken. Eigenlijk volop lekker bezig zijn in de natuur. En hoe vind jij dat om buitenles te krijgen? Ja, ik vind het wel heel leuk en het is ook, ja, het is gewoon leuk om in te leren en gewoon buiten. Je ziet ook veel.